Waar voel je in jouw lichaam? Mijn hart klopt. Hard? En dan ga je denken over, waar zie je naast? Waar zie je naast die gevoel? Waar zie je naast? Het is koud. Ja? Maar als ga je denken over dit gevoel, wat zie je naast? Wat bedoel je? Wat zie je onder? En wat zie je boven? Dat is drie vragen dat ik heb. Dat weet je niet. Wat zie je onder? Weet ik ook niet. Ze weet niks, hè? Ik weet niet. Ongelooflijk! Ze blijven te vragen en ze zegt, dat is, ik weet niet. Maar wat zie je onder?